Het wie zo'n simmerdag waarbij je zegt, we laten de boel eens even terugwaaien. De warmte maar even uit het huis. Het waren een rutenierp, een koeltje, maar nog wel een noffelijke simmertemperatuur. Prachtige wolkenpartijen. En dan joen, het voetbalwaar. Nou, bij u zal het beginnen met zo'n 15 graden. Let erop een joen, om een uur of 10 is het zo'n 13 graden. En de nacht is vrij helder. En de nacht jouw temperaturen tussen de 8 en de 10 graden. Op de eiland 12 of 13 graden. De wind uit zuidelijke richtingen en die is zwak op zijn heetst matig. En dan morgen, het wordt alweer een volle simmerdag. 22, 23 graden op het Wadden, op het Vesterloon 24 en 26 graden. Maar de heetste temperatuur in het zuidoosten. De zinnen er flink bij een volle, warme, tiegenwarme simmerdag. En de wind dan uit zuid-zuidwest en die is matig, krijgt 3 rond 4 in het kust- en waardgebied vrij krachtig, krijgt 4 rond 5. En als we fruit zijn, ja, dan hebben we toch wel in het fruitzog opnieuw de volle simmerwarmte. Op Tongensje wordt het zo'n 26 graden, een tiegenwarme dag met flink wat zinnen. En we kunnen weer naar het stroom. En op vrijdag en sneeuwen zijn 27 of 28 graden. En dan hebben we toen tiegenwarm simmerwaar. Misschien op plakken in het zuidoosten nog wel de tropische 30. En dan is het warm en dan is het simmer. En dan blijft het simmer. Ik op een snuin, manje en takmieke tiege. We maken morgen maar weer even in het waarsje.